Het was nog die beide beesten in beeld. Ja. Is net makkelijk al, ja. Ze zijn er steeds verder voor, hè? Ja, ze komen echt net dichterbij. Maar ze zijn net bang, maar ze hebben echt les van huis. Nou, wat ben je mooi tussen nou. Ja, het is wel 4 vet alweer. Nog een beetje kropwerken, iets moois voor de matje, hoor. Ja. Maar Dit is wel aardig, maar een beetje kropwerk. Dan zijn ze wel... wat verkeer heb je dat? Nee, daar zit je net bij. Zo. Misschien een keer eens een keer maas op die les een keer. Maar ik zus hier heel vaak, dit stukje. Misschien heb jij een keer wat broekformatie met. Nou, als ik hier steeds verder in. Maar hier leidt nog, hè? Hier laat je nog inderdaad. Maar ze komen er echt aan dichterbij, dat kan wel 40 denk ik.